de wedstrijd van het jaar zondag. Ja, is dat zo? Is dat niet thuis? Utrecht-Ajax? Nou ja, allebei toch? Ja, het zijn dus twee hele mooie wedstrijden inderdaad. En dat maakt hier heel wat los in de stad. Dus ja, kom maar op. Wel zonder de steun van het publiek. Zijn dat dingen waar jullie het vanmorgen over hebben gehad in de kleedkamer? Nee, eigenlijk niet. Want ik denk dat je... Natuurlijk is het altijd fijn als er publiek bij is. Maar ja, als dat niet het geval is, dan moeten wij alsnog gewoon dezelfde prestatie op de mat leggen. Dus ja, nee, daar hebben we het eigenlijk niet over gehad. Nu ga je natuurlijk altijd in een wedstrijd in met de bedoeling om een wedstrijd te winnen. Ajax uit is dan misschien wel de lastigste wedstrijd om een resultaat te halen. Maar waarom gaat het toch lukken zondag? Waarom gaat het lukken? Omdat wij gewoon ons ding moeten doen en we weten waar de kansen liggen. Ajax is een geweldig voetballende ploeg. Heel veel kwaliteit, dat zie je ook in de Champions League. Maar er liggen ook echt wel kansen om onder hun druk vandaan te voetballen. En dan zijn ze achterin kwetsbaar. Dus ja, we moeten gewoon dingen doen die we hebben doorgenomen in de besprekingen en waar we getraind hebben. Dus, en dan liggen er echt wel kansen voor ons. Er wordt wel eens gezegd in de media van ja, FC Utrecht is een leuke club, maar ze kunnen het eigenlijk alleen tegen Ajax. Wat doet dat met jou als je dat soort opmerkingen hoort of leest? Niet zoveel, want we hebben het nu ook tegen PSV laten zien. We hebben in de Kuip tegen Feyenoord laten zien dat we beter waren dan Feyenoord. Alleen we spelen daar gelijk helaas, maar ja, dat doet me eigenlijk niet zo heel veel, moet ik zeggen. Maar ik denk dat Ajax naast een tot op het bot gemotiveerd FC Utrecht ook een FC Utrecht in topvorm treft. Nou, dat klopt. Dus ja, zij zijn niet alleen de te kloppen ploeg. Ik denk wij ook. We zijn nu in goede vorm en we gaan vol vertrouwen in Amsterdam. Als er een moment is om te winnen, dan is het nu waarschijnlijk. Ja, dat vind ik altijd lastig om te zeggen. Want als je een hele serie hebt verloren, dan is het ook een wedstrijd tegen Ajax om dat weer te doorbreken. Het is gewoon een moment om weer iets moois neer te zetten. Dan even over jou persoonlijk. Aan het begin van het seizoen, dan werd er toch vaak gezegd van ja, het zou zomaar kunnen dat Sander van der Streek een beetje het kind van de rekening gaat worden dit seizoen. He, met de 4-3-3 van Van der Brom, dat er eigenlijk niet echt plek is. Maar ik denk dat jij de laatste weken hebt laten zien dat Van der Brom niet om jou heen kan. Nou ja, ik heb vanaf begin af aan al heel veel vertrouwen gehad van deze trainer. En ja, ik werk er gewoon keihard voor om elke week te spelen. En ik ben een tijdje geblesseerd geweest. Speelde ik niet, maar toen ik weer fit was, speelde ik gelijk weer. Dus dat vertrouwen voel ik van de trainer. En nou ja, de laatste weken probeer je dat altijd terug te betalen met doelpunten en belangrijke momenten in de wedstrijd. Hoe belangrijk is de terugkeer van Joris van Overheem erin? Ja, ook Joris is gewoon een iemand die verdedigend elke bal kan lezen. Opbouwend, goed is in de passing. Een hele stabiele factor op het middenveld. Dus ja, zeker belangrijk. Heel fijn om zo iemand achter je te hebben, denk ik. Ja, dat weet ik wel zeker. Maar dat wist ik al, want ik heb vorig jaar ook met hem gevoetbald. Ja, Simon Gustafsson die zei net Joris is eigenlijk missing link is misschien een beetje een zware term. Maar hij is wel degene die kan brengen wat de andere middenvelders juist een beetje tekort hebben. Ja, nou, ik denk dat hij dat goed bewoord heeft, om het zo maar te zeggen. Ja, hij is, wat ik net al zei, hij heeft weer andere kwaliteiten dan de andere middenvelders. En Joris is ook verdedigend heel belangrijk daarin. En hij staat er gewoon. Hij is ook weer fit. Hij staat er ook gelijk weer. Dus ik ben blij dat hij achter me speelt, ja. En sowieso, ook als je op de training hier kijkt, de stemming is op het best. Stel dat jullie zondag zouden verliezen in Amsterdam, dan loopt dat vertrouwen een heel klein deukje op, denk ik. Ja, wat je zegt, inderdaad. Kijk, het is, we moeten ook het is geen schande om van Ajax te verliezen, hè? Want het is gewoon een ploeg die in de Champions League ook gewoon een grote meneer is op dit moment. En, maar goed, er liggen, wat ik net al zei, echt wel kansen. En als we verliezen, dan hebben we een interlandweekend en daarna gaan wij gewoon weer volop knallen om zoveel mogelijk punten te halen. Maar daar gaan we niet van uit. Ja, dat de kansen liggen, dat hebben we ook allemaal wel kunnen zien in de wedstrijd van Ajax tegen PEC Zwolle. En tegen Chelsea, waar ze natuurlijk op het laatste echt alles moesten geven om die 4-4 nog over de streep te trekken. Zijn het dan wedstrijden waar je als liefhebber naar kijkt van het is een leuke wedstrijd, hè, Chelsea-Ajax? Of heb je echt naar die wedstrijd zitten kijken van oké, hoe loopt Blind, hoe loopt Veldman, waar liggen mijn kansen? Ja, onder andere, ja, dat doe je ook. Ik ben natuurlijk liefhebber, ik kijk natuurlijk graag naar het spelletje. Maar je kijkt wel naar je positie om te kijken waar,
waar mogelijkheden liggen inderdaad. En waar liggen jouw kansen? Nou ja, als je gezien hebt in de omschakeling ligt er veel ruimte achter hun verdediging. Staan ze vaak 1-op-1. Als wij dat goed uitspelen, dan kunnen we daar gevaarlijk in worden.